Dit is Wietske. En dit is Ilke. En dit is Wurm-Zwichem. En dit is Doch het van in het Warp. De allerlaatste dag van Wurm-Zwichem in dit prachtige programma. En we hebben het alle items er weer in zitten vanzelf. Dat kan net missen. En we hebben natuurlijk een thema. En Ja. hoe kent ik ons Wietske? Wat is het? De dag van de betinking. Fjouwer mooi. Ja. Ja. En daarvoor ga ik zo naar de tafel. Maar we gaan eerst weer even, naar de kaart. Ja. We gaan even naar de Dan kaart. krijgen we nog één keer de kans. Ja, ik zie hem voor de laatste keer, Sjaan, de beste meesken. Werd, Wurm en Zwichem, ik al wel lezen. Tje, daar luidt het, hè? Je weet het vast nog wel. Ken ik voor het thema naar de tafel? Je stoot even naar het huisje. Ja, ik De ga glazenhuis. naar het glazen huis. Ja, voor de ene laatste keer, beste meesken. Want deze band, die ben je dus al 96 uren binnen hier aan het punnetje, hè? 96 uren, dat is net niks. Dat is echt heel volle. Die hebben een hele vakantie, die ben je opofferen om hier aan het punnetje te gaan. En volgens mij hebben ze het fantastisch gedaan. Ze hebben hier echt een hele protte willen gedaan. Er kwamen chips, er kwam cola, er kwamen koekjes. Er waren een hele protte begeleiders. Die waren je de hele dag en de hele nacht die hier aan de gang geweest. Die hier meestal de band ondersteund. Dat was fantastisch. Ik heb er geen oren voor. Fantastisch wie dit. En ze hebben dus 24 uren per dag, 5 dagen lang, hebben ze hier aan de gang geweest. Dat moeten we net vieren. Dat is echt heel erg volle. Er zitten hier nog 2 banden, die ben je nog aan de gang. Dat binnen Esther en Nienke. En die doen het laatste stukje. En dan is het echt gebeurd. Dan wil ik nou even tellen. Dan weten we, dan kunnen we samen 10 meten gaan. Er zijn 2 vrouwen die gaan meten hoe lang het is. Ik zal even de doorhieven van. Dan kan je hem ze zitten, Sjanne. Daar zitten Esther en Nienke. En dan tel ik, ik zal eerst even zien, want ik gok het maar wat. Even zien. Ja. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Nou, dit is het. Dit is geweldig. Ze binnen stop, er gaan 2 vrouwen die gaan meten. En dan jaren we straks hoe het aandoen is. Oké, naast mij voor de dag van Joert 2 hele bijzondere Wurmers, 2 broers, Jochem en Minne Hoekstra. En deze 2 mensen die weten wel een heel soort over de geschiedenis van Wurm, hoe de Wereldoorlog. En naast mij Jochem is eigenlijk de man met het dorpsarchief. En daar wil ik eerst even naar tafel met een verhaal over Doeke Hellema. Jochem, vertel eens wat over deze man. Deze Doeke Hellema, die is hier gekomen als schoolmeester. Die jongen was 16 jaar, toen had hij hem hier al beroepen. En toen is hij hier gekomen. En achterna bleek dat een hele grote en goede gok weer. En Hellema is hier bekend van de strijdnaam Hellema. Ja. Hij had een prot als kruin, dagboeken en die ben dus in tijd ik al op internet zetten. Dat is echt de moeite waard. En in jouw dorpsarchief, want daar mag ik beslissen, met van alles en nog wat in zit, daar zit ik van Doeke Hellema oude handschriften in dus. Ja, hier heb ik nog een stukje, ook dat even voorlezen mooi. Wat ik graag even van. Dat mooi. Het is iets zonderlings. Bevoren konden men aan de Hoge Dijk omtrent deze tijd nauwelijks met lazen gebruiken. Wegens de drift van vee als anderszins. Het was altoos een moeras. Thans is het een straat waarlangs men zowel te voet als met rijtuig zonder in voet mostig te maken kan reizigen. Dit geeft gedurende de herfst- en winterseizoen een gemak waarvan de Friese voorvaderen en het tegenwoordige geslacht je geen denkbeeld konden vormen. Toen men van deze aan te leggen straten begon te spreken, zagen de Friesen dit werk genoegzaam voor een hersenscherm en geloofden dat het onuitvoerbaar was. Ja, dat het wegens de moeilijkheid van aanvoer van materiaal onmogelijk zou zijn. En zit thans, het is een straatweg. En dat is 1820. Ja, dank u wel. Jochem, ik ga naar die broer, Minne. Want ja, de herdenkingsdag, dan denken wij hier in Wurm aan 2 Engelse piloten. Waar ik strijdnaam naar verneem ben. Nou, jou kunt er nog veel meer over vertellen. Maar jou kunnen wij hoe Fischer iets vertellen. Ja, Fischer en Emerson vanzelf. Ze zitten in bommenwerpen die hier in Wurm krast is, hè? En ja, hoe dat gegaan is, ze moesten min lezen
voor de kust. En bij Terschelling ben ze door de Duitse vlak voltreffer gaan in de rechterkant van het vliegtuig. Daarbij voelde de motor uit. En het hydraulisch systeem dat ze net meer sturen kon. En ze konden de min direct niet uitgooien. Dus bij maar een gevaarlijke lading op een hele rare manier over Friesland heen gaan. Een beetje over Harlingen, dan steek je Islamar. En dan draaien ze Friesland in. En Emerson zorgt voortdurend om geschikt plak om te landen. Maar je weet wel, Friesland had je dat dit lucht was, dat is een mozaïek van liedjestekjes lang. Je al die sletten, meren, kanalen. En onmogelijk plak om een vliegtuigdeel te zetten. En ze kunnen alleen maar bochten naar links draaien. De man die helpen, de oorbemanningsleden, maar kabels aan de kabels te lukken om terug de bochten te komen. En hoe je er hier in de buurt Del kwam, dat weten wij hier wel in Wurm. Hoe je dat, die laatste meters, hoe ging dat? Nou, ze maken een draai over Wielwerd en daar is het er een telefoonpeelflijn. En de trein hong bij de landing nog aan de stuit van het vliegtuig, maar de installators. En hij draait een slag over de over de spoorlijn Ljout-Heerenveen. En hij maakt het nog eens een keer een draai, want hij zit een mooi vlakstuk land. Dat is ergens tussen Reduzum en Wurm. Hij denkt, daar kan ik hem deel zetten. Hij maakt het nog een draai en in een rij huizen voor hem. En met een hele hoop moeite, hij lust de gashendels aan. En zo kon hij nog krek over de daken heen scheren. En direct daarna vallen ze op het land, zeg maar. En ze ploegen het door de groen heen. Eerst over een sleet en dan breekt een vleugel aan. En vieze rekken daar bij de. En bij de spoorlijn in de spoorsleet bleef het spul steen lezen. Een van die schutters die griep hem aan zijn machinegeweer vast. En er komt nog een salvo en dan is het daar stil. Zo, en dan steeds een machtig verhaal over Fischer uit de Wereldoorlog. En nog steeds een bedenking daarvan. Ja, elke keer hebben wij bij deze bedenking, dat is roen om het graf van Fischer. En dat hebben we hier nog maar toe weer. Dank u wel, Hoekstra. En we kunnen nog verder praten, maar ik zie dat er nog een gast van de zoon komt. Ik neem gewoon dat de man hier wijzen maat. Ik zal even nog een taak in. Bloem mooi zitten. Hallo Wurden. Midje zeggen we hier. Hey, good afternoon. Hoi. Goed, ja. Nou, seizoen. Wat brengt jou hier en wat heb je voor berichten voor Wurm? Zwichem. Ja, you know, ik kom elk jaar. Wij zijn uitgenodigd, de veteranen from Canada. You know, zoals elk jaar kom ik in Wurden, maar ook wel eens. En wij zijn ooit eens begonnen als, een paar jaren geleden gewoon uitgenodigd door de veteranen from Canada. En wij komen hier elk jaar. Past wel een beetje in de dag van Joert, in herdenkingsdag. Ik denk dat iedereen mij hier verwacht. Dat kan niet anders. Zeker. Wij zijn ooit begonnen, zeg maar, vroeger met de veteranen. Ik ben ook getrouwd met een Nederlandse vrouw. Wij hebben in de oorlog hier gevochten, dat begrijp je. Wij zijn ooit begonnen in de North of Holland. En we kwamen zo over de afsluitdijk en we hebben Friesland bevrijd als eerste. En daarna zijn wij doorgetrokken. En wij kwamen dus gewoon over de Friesland. En kom je jou ook voor de bedenking, werd minder krijg ik hier, voor de bedenking van Fischer hier in Jong? Fischer. Ja. Maar geef maar verder maar jouw verhaal, want dat wil je wel nieuwsgierig. Yes, ik wou graag vertellen over wat wij hebben beleefd in de oorlog. Dus wij kwamen zo over de... Emerson, zat jou ook niks. Nee. Geef maar verder maar het verhaal. Wij kwamen zo over de Afsluitdijk. We gingen richting over door Friesland heen. En wij gingen Wurden bevrijden. Wij hebben ontzettend gevochten nog. Wij dachten de oorlog is bijna over. Maar we hebben ontzettend gevochten in Wurden. En ik weet nog goed, old chap. Ik weet nog goed. Wij waren bij de Wirdemerdraai. Wirdemerdraai. Wij gingen dus daar over die brug. Want die brug, daar was... Emerson zat jou niks. Fischer zat jou niks. Nee. Hoekstra. Meneer de veteraan, mag ik wel even ingrijpen? Hallo. U hebt het over Wirdemerdraai, maar weet je wel dat dat niet hier is, maar dat het in Werdum Groningen is? Dank u wel. Ik denk dat de Tom u op een verkeerd spoor gebracht heeft.
Hoekstra, nogmaals dank voor het inbrengen en de informatie. Jover, tegen bedankt voor je komst. Waarom in de jeep successen? Ontje. Tussen kunst en kliko. Telefoon! Tune! Get tune! Mooi. Goedemiddag. Daar ben we dan van de laatste. Daar ben we dan van de laatste keer. Ja, sorry, ik ben echt net aardig geweest. Voor de laatste keer met tussen kunst en clitoris. Ik wil eerst wat we op deze dag van bedenken. Ik ben net zo aardig in deze twee dames best. Ik mag hem gerust weten aannemen. Zeker nooit zo'n weekend als dit. En daarom heb ik van jou beiden een onderscheiding. Wegens moed, vastberadenheid en stront vervelend. Ben je op een motor? Ik stel me even. Het is wat moeilijk met de microfoon. Heb ik een muziekje? Ik ben zo zenuwachtig, ik in mijn hand net bestil. Piepeltje erop. Oeps. Zo. Nou, dames. Het was helemaal toppie deze week. Geweldig. Zo, Dankjewel. je hebt het daar over onderscheidingen. Wat dacht je van mijn onderscheidingen? Zo. Jo, heb je zwakke plek voelen. Zo. Zo. Potverdikke, dit is mooi. Kom eens even mooi. Dit is mooi. Kun je met je? Kun je met je? Zus, kun je met mooi, mooi, mooi. Dit ben ik. Oh, geweldig. En er is er nog meer. Oh, een blauwe, een gele. Met José, wat een mooi spel. Avond, vierdaagse. Oh, hoofd van de week. Oh, wat mooi. Oh, kokosnoten vangen 2012. Dat ken je helemaal net. Je houdt niks. Oh, wat mooi. Oh, en knoopjes, joh, knoopjes. Ik vind knoopjes zo mooi. Ik ben helemaal gek van knoopjes. Oh, en de sterkens. Nou heb ik sterkens. Oh, mooi sterkens. Ho, Ja, ho. wat is even? Kom maar even rustig aan, rustig aan. Sterkens, ik wil sterkens. Ho, kom maar. Doch de hand maar even naar voren. Ja, kom maar. Ho, kom maar. Nee, we gaan naar Menta. Ja, mem, die maakt het spruitjes. En makreel, ja, lekker. Kom maar. Kom maar, ja? Ja, rustig aan maar. Muzikale invulling, Joert. En dat is een hele mooie combinatie tussen de braasband Wurdum en het koor Sawat Suver. Mooi prachtige nummer. Ik wil Libje.
film joh, is mijn Sietske Visser van het Fjouwer Mooi Comité. We staan op het cirkel van Wuddum, wat voor de Fjouwer Mooi bedenking placht in het heel. Naast mij zit Sietske Visser van het Fjouwer Mooi Comité. Sietske, hoe is het Fjouwer Mooi Comité ontstaan? Dat is ontstaan in 2004. Toen we er op dat moment hier geen eerlijkse betinking. En dat is vanuit de dwarsbelangen Wiedgaat en Wuddum opzetten. En dat hier, 2004, hebben we hier voor het eerst een betinking gehad. En dat doen we dus nou ieder jaar. Vrijheid geef je door hebben wij op dit moment voor Joen uitwerkt om verhalen terug te jan. Er zijn steeds minder mensen die echt de Tweede Wereldoorlog mooi maken. En ik denk het is heel belangrijk dat we verhalen van die tijd terugjouwen. Ja. Joen doen we dat zowel in verhalen. We hebben 3 verhalen van de sergeant die hier leidt begroeven, die Fischer. We hebben Famke, wat ik vaak in Westerbork wel op foto's stiert. Annemaria Steinbach, het zigeunerfamke wat onberocht is in het kamp. We zien op de achtergrond nogal wat jongeren staan. Spelen zij een rol met de bedenking? Ja, we vragen je altijd bij de Fjouwer Mooi betinking jongeren uit de beide dwarpen. Omdat we het belangrijk vinden dat als er verhalen teruggejoend worden over de oorlog, dat jongeren daarbij betrokken binnen. En dat ze de verhalen jaren en mooi denken. Er staan jongeren die de vlaggen hijsen doen en we zakje litten. Er staan jongeren bij de ingang en daar helpen jongeren mooi om de foto's die we doen terugjouwen om die uit te delen. Oh ja. Er is ook altijd een jongere die een gedicht leest. Dat is dit hier Wilma Bos, die de beladen van de 4e Maai leest. Dus in die zin vinden we het altijd belangrijk om de generaties alle keer erbij te betrekken. Ja, goeie zaak. En er is nog een oudere die de Kroonsjong leidt. Dus in die zin hebben alle generaties er jong bij. Nou, volle succes van jong, mooi de bedenking. Dankjewel. En bedankt voor het interview. Kom op jongens, ladies night. Voor net te laat wezen. Hey, wat hebben we nou? Hallo? Hey, Iepenmachen. Vet wezen, Jemma. Het is ladies night. Oké, jongens, ik ben sabberom. Even een jurkje ontwan. Dan ben we nou aan het eind van het punneken, de punnenkrieg. En dan zeggen de band eens even snel hoe lang het er is. Maar dat is natuurlijk moeilijk te scotten. Geef maar in, Hedwig. Doe maar, let maar jou maar horen aan oren ben. Ik zal even jaren wat ze denken, hoe lang het er is. Hielke, wat denk je? Hoe lang zou de punnik jij wezen? Nou, ongeveer 40 kilometer of zo. 40 kilometer, dan heb je hem heel goed in best in. Wat denk je? 1 kilometer? 1 kilometer, nou ja, dat is alweer heel iets anders. En wat denk je, Rikst? 50 meter. 50 meter. En Hessel, wist je het ik? Wat denk je? Want volgens mij wist je echt hoe het zit, hè? Vertel eens even, hoe volle wie het? 49 meter en 34 centimeter. Fantastisch, geweldig. Eelke, zit het eens, jongen. Ik zou daar daar staan. We weten nou hoe het zit. Quattro de bocht, scherp van tong, Melle, Masset Usbar, vertellen. Fjouwer Mooie, we bedenken je het verdriet en pine, geweld en strijd van verwoestende oorlogen. We zijn ervan verlost, terug acties van moedige maalje en vrouwen. Het had een protte kost. We beseffen speciaal joer dat de hebberigheid van meesken super-ego's maakt. Bouwend met oorlogslego's om machtsimperiums ten koste van leefde en vrijheid, nog altijd. Lokkig waren wij bevrijd, oors wie nou hier die dictatuur van de fascistische hel. Wij herdenken die jingen die je voor hun leven lieten en die deze hel trotseerden. Us dapper verweren, maar bij waar de oorlog neer werd verdwenen. Nou wordt us vrijheid beschermen, van oeren ont oeren, dag en nacht. Dank aan alle beschermers van uw vrijheid. Dank aan alle helden die je verstreden. Dankzij jimme leven wij nou in vrede, met vrijheidsrecht. Alle lange tijd, let u waakzaam blijven.
we hebben notaal om het stokje goed te dragen, Elke. Hè? Eind van de weekend, hè. Het, Ja. we hebben er eigenlijk net nooit zo, maar het zal toch matten. Naast me tussen kunnen zien, zit Bonne van Orde naar Johanna, hebben we begrepen. En die mogen we nemen. We hebben er het soldaatje van Barrehoesje, wel bekend, aanhang als teken van normen en waarden op deze dag. En we wensen je een heel soort succes en mooi waar na je weekend. Dankjewel, we zullen er altijd van maken. Bedankt. Oké. Dankjewel. Nou Elke, wat zou je ervan? Zijn wij maar de meeste dag zezen? Wij zijn de meeste dagen, maar u altijd, ja, voor de laatste keer. Ja. Dit wie Wietske. Dit wie Elke. En dit wie Doch het voor in het warp. Zij is dat, doch het van vanuit Wuddum en Zwichum. Vanuit Wuddum en Zwichum.